is tijd voor een nieuw project. En wel een nieuwe auto voor mij, om precies te zijn. En je zou zeggen, wie is die gast en waarom heeft hij een nieuwe auto nodig? Nou, voor de mensen die voor het eerst naar ons YouTube kanaal kijken. Ik ben Joep, eigenaar van Carrec Techno Center. En wij onderhouden, repareren en passen auto's aan. En mijn huidige auto, dat is een BMW 1-serie. Een hatchback met 450 pk. En die hebben we zo ver mogelijk aangepast. We hebben er alles aan gedaan om er een BMW M1 van te maken. De auto die BMW nooit gebouwd heeft, maar ik wel wilde hebben. En dat project hebben we uitgebreid gedocumenteerd op ons YouTube kanaal. Maar de auto, die is eigenlijk min of meer uitgespeeld en mijn leven behoorlijk veranderd de afgelopen jaren. Dus er moest een nieuwe auto komen. En wat dat is geworden, dat gaan jullie nu zien. Daar is hij dan, mijn BMW 5-serie. Ter vervanging van de BMW 140. Niet omdat de 140 niet goed was of omdat het project klaar was, maar simpelweg omdat ik een groeiend gezin heb. Met de 140 ging het net met 2 kleine kinderen, maar met een derde onderweg is er op een gegeven moment behoefte aan een gezinsauto of een family car. En daarom noemen we deze videoreeks Project Family Car. En daarvoor gebruiken we een 5-serie van de generatie G30. Of als station of touring de G31. En wel eentje van het facelift model. Hij is van januari 2021. En hoe ik tot deze auto gekomen ben en uiteindelijk dit exemplaar gevonden heb, dat is een van de dingen die ik jullie in de eerste aflevering van Project Family Car ga vertellen. Maar, zoals degenen die mij al kennen gewend zijn, is dat zeker niet de laatste aflevering. Want anders had ik het niet Project Family Car laten heten. In de opvolgende afleveringen van dit project ga ik jullie laten zien hoe ik tot de keuze van deze auto gekomen ben. Hoe de aanschaf aan zich gegaan is, hoe we de technische staat in beeld gebracht hebben. En dat is eigenlijk wat we tot nu toe gedaan hebben. Maar ook hoe we hem technisch weer helemaal naar mijn zin gaan maken. Hoe we upgrades gaan uitvoeren. We gaan dat hele ingewikkelde proces met het kraken van de motor-ECU van jonge BMW's doorlopen. Eigenlijk alles wat je aan zo'n auto kan en wil doen. Wat geen afbreuk doet aan het gezinsauto karakter. Maar wat hem wel naar mijn zin maakt. En er een leuke gezinsauto van maakt. Dat gaan we er in deze videoserie aan doen. En daarbij ga ik jullie meenemen op reis. Maar nu dus eerst de aanschaf. Of eigenlijk de zoektocht. Een waarschuwing vooraf over deze video. Dit keer is het vooral heel veel praten, uitleg en omschrijving van het hele proces. Vanaf aflevering 2 gaan we ook daadwerkelijk praktisch aan de slag. Ik hoop dat je het alsnog interessant genoeg vindt om hem helemaal uit te kijken. Voordat ik laat zien hoe ik de auto heb uitgezocht, eerst de keuze voor een 5-serie. Want ja, een groter gezin, maar hey, je kunt ook met een 3-serie op vakantie, of een X3, of een X5, of dat kan van alles. Maar waarom een 5-serie? Nou, de oplettende kijker die heeft mij al wel eens zien vertellen over mijn 5-serie. Ik had namelijk een E39 525i. Je weet wel, zo'n hele oude van rond het jaar 2000. Ik kon alleen niet leven met de leeftijdsgerelateerde eigenschappen, tekortkomingen, gebrek aan onderdelen. Er is altijd wat karakter van zo'n oude auto. Toen heb ik kortstondig een F11 gehad. Dat is de voorloper van degene die ik nu heb. Een auto van 2011 uit mijn hoofd. Ja, is ook 14 jaar oud. Met 374.000 kilometer op de teller kocht ik die. En daar heb ik mee verhuisd, mijn gezin mee vervoerd. Daar heb ik in een paar maanden tijd eigenlijk van alles mee gedaan. En terwijl ik daar meer en meer mee reed, dacht ik, wauw, eigenlijk is een 5-serie, de veelzijdigheid daarvan, maar toch ook het BMW-DNA wat daar nog in zit. Eigenlijk is dat de auto die ik echt wil hebben. En zo
begon de zoektocht naar een G31 5-serie. Allereerst, als je een auto zoekt, moet je een platform kiezen waarop je gaat zoeken. Marktplaats is natuurlijk een veel voorkomende plek om auto's te adverteren. Maar zelf ben ik er, ik weet niet. Ik vind het gewoon niet zo relaxed. Zelf maak ik meestal gebruik van Autoscout. Zij sponsoren mij niet. Dit is gewoon mijn platform van voorkeur. Maar als je op Autoscout naar een BMW 5-serie gaat zoeken, dan krijg je zoveel hits, dan zie je door de bomen het bos niet meer. Ik vergelijk het wel eens met een USB-kabel. Die ga ik gewoon in de winkel kopen als ik er een nodig heb. Want als ik op bol.com USB-kabel intik, heb ik meer dan 10.000 hits. Nou, daar krijg ik kortsluiting van. Dat werkt voor mij niet. Ik wil gewoon 3 smaakjes. Budget, goed en best. En dan kies ik er daar een van. Maar ja, 10.000, dat werkt voor mij niet. Maar ja, een 5-serie op Autoscout, daar heb je dus zo ontzettend veel hits, daar schiet je nog niks mee op. Dus je moet je zoekopdracht vernauwen. Nou, er waren een aantal dingen die ik al wist. Namelijk, het wordt geen oude auto. Ik kan niet leven met de tekortkomingen van een oude auto. En ik merk dat ik heel erg geniet van de extra's die een jonge auto heeft. Bepaalde mate van autonomie, zoals zelf rijden in de file, vind ik heel prettig. Ik heb gekeken naar hele jonge 540's. Ik dacht, zo'n 6-cilinder, dikke motor. Maar die zijn duur. De varianten waar ik naar zoek beginnen dan boven de €50.000. Tot het moment kwam dat ik me realiseerde, waarom koop je niet gewoon een 530? Want mijn beide vorige 5-series hadden veel minder vermogen dan een 540. En toch was ik er tevreden mee. Je zou kunnen zeggen, dan kan je ook voor een 520 gaan, maar dat was me dan weer net iets te karig. Dus de zoekopdracht vernauwde zich al naar een auto van op zijn oudst 2020 en een 30i motor. Daarnaast die zelfrijdende functies. Ik vind dat dus heel prettig dat een auto zelf rijdt in de file. Dus ik wist dat ik de Driver Assistant Professional moest hebben. En ik heb kleine kinderen. En dat betekent in mijn geval dat je geen stoffen bekleding wil. Want ze hebben nou eenmaal soms honger als ze op de achterbank van je auto zitten en dorst. En er wordt gemorst, geknoeid, gesmeerd. Dat moet makkelijk schoon te maken zijn. Dus 5-serie, 4-cilinder, 30i, Driving Assistant Professional, leer en een station. En bij nader inzien dacht ik, die kilometerstand die mag ook best wel wat hoger zijn. Auto's met een hoge kilometerstand hebben per definitie meer slijtage. Maar als ze jong zijn en al heel veel gelopen hebben, hebben ze veel op de snelweg gereden. Wat eigenlijk het minst belastend is voor de aandrijflijn. En ik vind het niet erg als er wat aan gesleuteld moet worden. Dat zorgt er ook voor dat ik leuke content kan maken. Dus minimale kilometerstand 100.000 kilometer. De kleur, dat maakte mij eigenlijk niet eens zoveel uit. Ja, wit zag ik niet helemaal zitten en wit leer ook niet, maar een rode had ik ook prima gevonden. Ik heb dus niet op kleur gezocht. Maar als we al die dingen die ik net noemde in de mix gooiden, ik vergeet er één, geen X-Drive. Een BMW, zou een purist zeggen, hoort achterwiel aangedreven te zijn. Nou ja, dat maakt mij niet eens zoveel uit. Vierwielaandrijving is prima als je het nodig hebt. Nou, met een 4-cilinder heb je het niet nodig om het aan de grond te krijgen. En de weersomstandigheden in ons land zijn ook niet zodanig dat je 4x4 nodig hebt. En mocht ik ooit op wintersport gaan en er echt geen vertrouwen in hebben, dan huur ik wel een auto. Maar ik ga geen auto kopen met een feature die hem zwaar, duur en ontzettend ingewikkeld maakt en moeilijker om aan te sleutelen, omdat ik dat misschien 1 keer per jaar nodig heb. Dus laten we eens kijken wat er gebeurt als we die zoekopdracht zo vernauwen. 17 resultaten, dat is wat er nog over is nadat we met meer dan 2000 begonnen op de zoekintentie van een BMW 5-serie. Er zullen er gerust nog veel meer te koop staan, maar ja, zoals gezegd, ik vind dit een prettig platform, dus dit is waar ik kijk. En nu hoor ik je denken, ja maar 17, er staan misschien wel veel meer van dat soort auto's te koop. En dat is ongetwijfeld waar, maar ik heb geen tijd en geen zin om ze allemaal te bekijken. Ik heb me zodoende ook neergelegd bij het feit dat er misschien
betere exemplaren te koop staan die ik niet gezien heb. Je kunt ze nou eenmaal niet allemaal vangen. Om mijn zoekopdracht nog wat verder te vernauwen trouwens. Ik wilde ook geen panoramadak en ik wilde een bepaalde uitvoering zoals de Luxury Line niet hebben. Ik wilde graag de sportstoelen. Daar kon ik niet specifiek op zoeken, maar ik wist wel dat dat zo was. Dus als ik hier zou gaan filteren, dan zou die tweede hier bijvoorbeeld met dat panoramadak direct afvallen. Die Driving Assistant Professional, die kun je ook niet aanklikken. Maar als je dat hebt, dan heb je in ieder geval adaptieve cruise control. En ik denk als we hier gaan zoeken, dat er uiteindelijk minder dan 5 met Driving Assistant Professional overblijven. Op die manier kwam ik vrij snel tot de keuze voor de huidige auto. Want de eerste die ik ging bekijken, die heb ik uiteindelijk ook gekocht. Maar hoe dat precies in zijn werk ging, dat ga ik jullie natuurlijk ook vertellen. De auto die ik gevonden had stond bij een garagebedrijf in Tilburg. En de eerste stap is dan even bellen. Hey, is hij er nog? Ik ben geïnteresseerd. En in mijn geval vragen naar het chassisnummer of de meldcode. Dit was geen originele Nederlandse auto. En op basis van het kenteken kan je dan niet of nauwelijks voertuiggegevens opvragen. Maar als ik als garagebedrijf de combinatie van kenteken en meldcode heb, kan ik daarmee het chassisnummer opvragen. En met dat chassisnummer kan ik beperkt voertuighistorie inzien. Een kenteken of een chassisnummer is niet of nooit te herleiden naar de eigenaar van een auto of andersom eigenlijk. Dus dit is geen privacy ingewikkeld ding of zo. En garagebedrijven weten dat ook. Dus uiteraard gaven ze mij die meldcode. Gecombineerd met het kenteken heb ik vervolgens bij BMW de onderhoudshistorie ingezien. En daar werd onderschreven wat in de advertentie staat. Hij heeft gewoon zijn beurtjes gehad. Eentje was iets van 300 kilometer te laat, maar verder allemaal volgens schema. Eigenlijk ook te laat wat mij betreft, want 30.000 kilometer tussen de beurten vind ik te veel. Maar de eerste 142.000 kilometer van zijn leven is precies datgene eraan gedaan wat BMW voorschreef dat er gedaan moest worden. En daar werd ook duidelijk dat die auto inderdaad in relatief weinig tijd 147.000 kilometer gereden had. Ik meen in 3,5 jaar. Daar heeft dus iemand bijna 50.000 kilometer per jaar mee gereden. 45 ongeveer. Dat kan niet anders dan dat daar een hoop snelwegkilometers bij zitten. Eigenlijk het enige iets lastigere aan de auto was het feit dat hij in Tilburg staat. Een dik uur rijden vanaf hier. Maar toch heb ik ervoor gekozen om daar naartoe te gaan en een uitgebreide proefrit te gaan maken. En zo'n proefrit, daarvan maak je er het liefst 2. Of een hele lange met een kleine pauze ertussendoor. Maar de eerste keer dat je met een auto rijdt, dan voel je vooral emotie. En is er weinig ratio aanwezig. Dus na een praatje met de verkoper en een kort rondje om de auto heen, ben ik er ook gewoon lekker mee gaan rijden. In de regio Tilburg ben ik ergens gestopt. Heb ik er nog 5 minuutjes omheen gelopen. Een beetje van de iDrive geëxploreerd. Dus gekeken wat zit er allemaal op en aan en hoe werkt het. Want sommige dingen waren voor mij ook nieuw. En toen weer terug naar de verkoper. Het was me op zich al wel duidelijk dat ik die auto wilde hebben. Maar ik heb toch gevraagd of ik hem mee mocht nemen naar Soesterberg voor een aankoopkeuring. Nou, dit is een punt wat veel autokopers ingewikkeld vinden. Enerzijds omdat het heel veel tijd kost. Je moet nog een keer naar de verkoper toe. Je moet vragen of je hun auto mee mag nemen. En anderzijds omdat de verkopers zelf het soms niet leuk vinden om een auto met of zonder groene platen mee te geven aan iemand die hem misschien gaat kopen, maar eerst bij ons in Soesterberg wil nakijken. Toch adviseer ik iedereen om dit wel te doen. Je gaat een enorme vracht geld uitgeven. In mijn geval bijna 35.000 euro. Dan wil je zeker weten dat je geen kat in de zak koopt. En hoewel ik best wel wat van auto's en van BMW's af weet, zit er ook bij mij tijdens zo'n eerste bezoek aan een auto een hoop emotie in. En ik weet vrij zeker als ik er de volgende dag nog een keer naar kijk, dat ik nieuwe dingen zie.
En als ik er later naar kijk, zie ik trouwens nog veel meer nieuwe dingen. Want je weet pas echt wat je hebt als je het een tijdje in bezit hebt. Omdat de verkoper van de auto mijn bedrijf kende en nou ja, door dat bedrijf heen mij ook een beetje, was hij vrij makkelijk. En zei hij, joh, weet je wat, je bent nu in Tilburg. De auto die je al hebt, die oudere 5-serie van de F11 generatie, die wil ik wel inruilen. Je mag hem ook nu meenemen. Hij stond namelijk op zijn privénaam. Het was zijn privéauto. Jij krijgt 1 sleutel en mijn auto mee. Je laat jouw auto en 1 sleutel hier. En als je hem dan morgen in Soesterberg hebt nagekeken en goed bevonden, dan gaan we overschrijvingscodes en geld uitwisselen. En dan sturen we die sleutels nog na. Zo gezegd, zo gedaan. Ik bekeek mijn auto op donderdagmiddag en nam hem dus meteen mee naar huis diezelfde donderdagmiddag. Ik ben ermee naar Leusden gereden, daar woon ik. En de volgende morgen vroeg eerst naar de sportschool en toen naar Karrek, waar Tim hem heeft nagekeken of een zogenaamde aankoopkeuring gedaan. Normaal gesproken geeft zo'n keuring de klant ook gelegenheid om samen met de monteur onder de auto te kijken en alle defecten en aandachtspunten uitgelegd te krijgen. Nou ja, in mijn geval zit dat natuurlijk iets anders. Dus Tim heeft wel een lijstje gemaakt en ik heb er zelf ook even onder gekeken. En begrijp me niet verkeerd, we hebben hem goed nagekeken. Maar qua communicatie is dat tussen Tim en mij natuurlijk een heel kort lijntje. Ik heb wat minder uitleg nodig dan de gemiddelde klant, zullen we maar zeggen. De kogel was dan ook vrij snel door de kerk. De auto was wat ik hoopte. Gewoon een eerlijke, solide auto die niet gespoten leek, navenant schade, krasjes en deukjes heeft, maar wel precies zoals ik hem wil. In de juiste uitvoering, de juiste leeftijd en de juiste kilometerstand. En niet vrij van defecten en slijtages, zodat we er ook wat aan kunnen doen. Nou, normaal gesproken zou ik niemand adviseren om een auto te kopen zonder garantie. Doe het gewoon niet. Als je zoiets duurs koopt, zorg dan dat er garantie op zit. Maar ja, ik heb nota bene zelf een garagebedrijf en de verkoper was er heel duidelijk over. Ik verkoop hem eigenlijk als zijnde particulier. Dus we hebben elkaar de hand geschud en afgesproken als er in de eerste 3 maanden iets echt groots kapot zou gaan, dat ik hem dan even bel en dat we samen kijken hoe we dat oplossen. Een zogenaamde gentleman's agreement. En nogmaals, dat moet je echt alleen doen als je bijvoorbeeld zelf een garagebedrijf hebt. Niet als je een particulier bent en een auto voor jezelf koopt. Deze auto is ook voor mijzelf en ik koop hem als particulier. Maar hey, als er een keer echt wat misgaat, dan heb ik de middelen om dat op te lossen. En zo was de deal gedaan. Ik heb naar hem geld overgemaakt. Hij heeft mij de overschrijvingscode van zijn auto gestuurd. Ik die van mijn auto die ik bij hem inruilde naar hem. En dezelfde dag hebben we de sleutels naar elkaar verstuurd. En toen was de GLD 05 Joep van Joep. En dan is het tijd om te gaan rijden. Ik had al een beetje gereden, maar nu is hij van mij. En als je langer met een auto rijdt, dan ga je hem beter leren kennen. En de dingen die niet goed zijn, ja, die vallen dan ook op. Of niet goed, niet perfect. Een aantal opvallende dingen. De motor is soms iets wat nukkig met aanslaan. Als het mild hybride systeem hem zeg maar uitschakelt en weer start tijdens het rijden, dan ja, heb ik het idee dat er net wat te veel beweging in de auto zit. En bij hele lage toerentallen, en hij is geneigd om de motor heel laag in toeren te houden, bromt het soms wat in de auto. Dat zou een probleem met de motorsteunen kunnen zijn. Het is een gekend kwaaltje en na 150.000 kilometer kan zoiets natuurlijk versleten zijn. Een ander ding, ik ben heel blij met de autonome functies. Dus dat hij zelf rijdt in de file en hem zelf netjes tussen de banen houdt en zo. Dat is heel relaxed. Maar de connected services, dus hoe ik mijn app met mijn telefoon met mijn BMW verbonden heb via de My BMW app,
daar lijken wat dingen niet te werken en te ontbreken. Ik heb wel het abonnement, dus de dienst zeg maar afgesloten bij BMW. Het is een jaarabonnement van €129. Maar het functioneert nog niet helemaal naar mijn zin. En daar gaat iets niet goed. Dus daar moeten we zeker even induiken. En hij heeft een beurt gehad. Maar als ik in de iDrive die beurt opzoek, dan staat hij in plaats van bovenaan de lijst met uitgevoerd onderhoudswerk helemaal onderaan de lijst. En er staat bij dat hij de komende 13 jaar geen beurt meer nodig heeft. Dus de eerstvolgende voertuiginspectie moet in 2038 uitgevoerd worden bij 210.000 kilometer. En als ik in de BMW online systemen kijk, waar ik al had gekeken voordat ik hem kocht, dan zie ik dat de laatste beurt bij BMW is uitgevoerd. Gewoon volgens schema. Maar daarna heeft hij dus nog een beurt gehad, een grote beurt. En die staat er daar niet in. Dus die staat verkeerd in de auto en niet goed bij BMW online. Dat ga ik ook even uitzoeken, want die beurt heeft hij wel degelijk gehad. Er zit ook zo'n 1995 smeerkaartje in de zijkant van mijn auto geplakt. Dat ga ik er ook uithalen. Dat is echt niet van deze tijd. En ik ga zorgen dat het uitgevoerde onderhoud op de juiste manier in de daarvoor bestemde systemen komt te staan. We gaan nu terug naar Karrek. En dan gaan we nog even door dat inspectielijstje van Tim heen. Wat had die nou gevonden tijdens de aankoopkeuring? We gaan kijken waarom die connected systemen niet goed werken. En we gaan het onderhoudswerk wat nog niet gedaan is, maar waarvan ik wel vind dat het nodig is, uitvoeren. De lijst, daar is hij dan. Ik sla het esthetische deel even over. Technisch gezien, de voorruit van de auto is niet origineel. Dat hoeft geen probleem te zijn. Maar de camera's die daarin zitten, die worden ook gebruikt voor het ADAS-systeem. De Advanced Driving of Driver Assistance Systems. Zoals de adaptieve cruise control, lane departure warning of in mijn geval de Driver Assistant Pro, die je dus zelf rijden in de file onder andere mogelijk maakt en op de snelweg. De afwerking van de camera's in die ruit is niet 100% netjes, maar alle systemen werken. Daar hoef je dus niks mee. De auto trilt een klein beetje op de snelweg. Dat was te herleiden naar 2 kromme velgen aan de rechterzijde. En bij rechtuitrijden staat het stuur een fractie scheef. Dus mogelijk kan de uitleiding iets beter. Op wat hogere snelheid begon er onder de achterzijde van de auto wat te klapperen. Dat hebben we terug weten te herleiden naar een bodemplaat die niet goed vast zat. En achterin kraakt er soms iets een klein beetje bij het rijden over drempels. Maar ik moet zeggen, na een paar dagen en enkele honderden kilometers rijden, dat is zo sporadisch en eigenlijk niet hoorbaar als de radio zachtjes aanstaat, dat ik daar denk ik niks aan ga doen. Onder de motorkap vind je onder andere de gasveren die de motorkap omhoog moeten houden. Bij jonge BMW's is dat een onderhoudsitem waarvan bij elke remvloeistofservice de houdbaarheidsdatum van die gasveren bekeken moet worden. Die zijn namelijk onderdeel van het voetgangerveiligheidssysteem. Dus die helpen bij het beschermen van voetgangers in een botsingssituatie en ze hebben een houdbaarheidsdatum. In mijn geval december 2025. Dan moeten ze er nieuw op. Er zit veel blad in het koelerpakket. Dus er zitten een aantal koelers voor de motor op een rij. Daar zit blad tussen, dat beperkt de koelende werking. Dat moeten we eruit halen. Achterbanden beginnen lichtjes te kuppen. Als je lang met je banden doet, is de kans dat ze gaan kuppen veel groter. Hoe sportiever mensen rijden, hoe kleiner de kans dat banden gaan kuppen. Hoe rustiger je rijdt, hoe groter de kans. En zo zijn er nog een aantal vuistregels. Nou, hier beginnen ze dus een beetje te kuppen. Er is wat schade aan de onderzijde. Dat gaan we zo even nader bekijken. Er zijn een aantal bodemplaatjes geraakt. Even kijken, en wat hadden we nog meer? De Hardy-schijf vertoont minimale droogtescheurtjes. Eigenlijk verwaarloosbare zaken op die velgen na. En dan hadden we natuurlijk nog die puntjes die ik zelf gemerkt had. Nou, in de tussentijd hebben we hem ook aan de diagnosekast gehangen. En er is daar iets aparts aan de hand met die Connected Drive Services. Ik had het gevoel dat die auto zichzelf niet update.
Dit is een zogenaamde connected auto en zodra die aan een BMW-account hangt, doet hij een aantal updates als het goed is uit zichzelf. En dat gebeurt niet. Nou, dat klopt. Er stond een foutcode in dat het over-the-air updaten was uitgeschakeld in verband met een te lage accuspanning. Hij vindt zelf dat de accu te weinig stroom vast kan houden om een over-the-air update te doen. Normaal gesproken zou ik dan zeggen, knal er een nieuwe accu in. Maar bij wijze van experiment ben ik eigenlijk wel benieuwd of we dat nog kunnen foppen, dat systeem. Gewoon om te kijken of dat kan, technisch gezien. Ik denk dat ik er alsnog wel een nieuwe accu in ga zetten. Maar eerst hebben we hem gewoon opgeladen of een soort van accu-restauratieprogramma gedraaid met de oplader. En alle systemen gereset. Ik kan de komende dagen gaan kijken of hij zichzelf alsnog gaat updaten. Laten we nu even naar die schade aan de bodem kijken. Schade klinkt al snel als iets heel heftigs, maar na 150.000 kilometer, wat bijna 4 keer de wereld rond is, kan het een keer voorkomen dat er wat geraakt is of wordt. En dat is hier het geval. Deze bodemplaat of dit deel ervan is wat beschadigd. Er zit ook wat schaafschade onder de neus. En hier verder naar achter is ook een kapje over een draagarm wat beschadigd is. Deze was iets omhoog gebogen, die hebben we al naar beneden gevouwen. En hier zat er eentje niet vast. Die veroorzaakte dat klappergeluid. Die plaatjes die ga ik gewoon vervangen. Dit is recht gebogen en deze is vastgezet. En daarmee is het eigenlijk allemaal alweer voor elkaar. Na het vervangen dan. We sluiten aflevering 1 af met een update. Over het update-proces eigenlijk. Ik heb allemaal screenshots gemaakt met mijn telefoon en foto's. Die gaan we nu in beeld brengen. Maar inderdaad, na het doorladen van de accu en het resetten van de storingen, kreeg ik 1 of 2 ritten later, denk ik, de eerste melding dat er een update voor me klaar stond. Ik kon met mijn telefoon een update downloaden die vervolgens vanuit mijn telefoon naar de auto werd overgedragen en die ik in de auto kon starten. Er kwamen allemaal waarschuwingen opgepopt, soort van disclaimers. Pas op, je kan zo meteen een tijdje niet rijden en als je dit start dan verandert er van alles. Zoals jullie hier in beeld kunnen zien. Maar ik heb hem gestart en inmiddels heeft de auto zelf een aantal over-the-air updates geïnstalleerd. En die hebben er op hun beurt dan weer toe geleid dat ik allerlei apps die eerst niet werkten of die niet eens in de auto aanwezig waren, nu functioneel zijn. Zoals het betalen van parkeergeld vanuit de auto en allerlei andere handige features die ik ook met mijn telefoon kan aansturen. Dat deel van de klus is dus gelukt en daarmee sluiten we aflevering 1 af. Ik hoop dat jullie ondanks de enorme berg informatie en het misschien iets minder opwindende karakter van deze video het toch tot het eind hebben gered. En ik beloof jullie, vanaf hier wordt het allemaal een stuk praktischer en gaan we ook lekker sleutelen. Dus bear with me en mocht je nog niet geabonneerd zijn op ons kanaal, doe dat dan vooral en zet je notificaties aan, zodat je geen enkele aflevering van Project Family Car mist. Want ik beloof jullie, het wordt heel erg gaaf.